Rimburg is een bijzondere archeologische locatie aan de Duitse grens. Het dorpje ligt langs de oude route van de Via Belgica. En de Romeinen hadden hier een houten brug over de Worm gebouwd. Op die kruising van de brug en de Via Belgica is toen een Romeinse nederzetting ontstaan. En precies om die reden groeven Nederlandse en Duitse buren een diepe put in hun eigen achtertuin, op zoek naar bijzondere schatten. In die vierkante meter proberen wij onderzoek te doen naar het verleden van Rimburg. Dus hoe ziet de bodem eruit? Kunnen we vondsten terugvinden? Want Rimburg was een bijzondere een bijzondere plek. Hier ligt een Romeinse vicus, dus een Romeinse straatdorp. Dus ja, we weten eigenlijk niet goed. We weten heel veel van die vicus, maar we weten ook heel veel niet. En het is door dit onderzoek dat we daar meer informatie over willen krijgen. Vondsten die we aantreffen, die geven ook een indicatie van de bewoning die hier ooit heeft plaatsgevonden of die hier is geweest. Erg druk bij ons in de tuin, dus normaal is het hier hartstikke rustig. En zie je voor de reeën lopen en zo, maar ja, dat is vandaag niet. Ja, want wie is het gekomen dat jij je tuin beschikbaar hebt kunnen stellen? Oh ja, ik vind het sowieso interessant om ook eens van de geschiedenis van het dorp te leren kennen. Ja, dit is een ideale gelegenheid, dus ze doen hebben voor ze opgegeven. Ja. Je heeft gezegd van ze zitten nu om in tuin te graven, dat is ook steun voor de tuin. Nee, het had voor mij nog iets groter gemogen, dat we misschien een zwembad kunnen maken. Maar, oh ja, ik vind het sowieso interessant om ook eens van de geschiedenis van het dorp te leren kennen. Ja, dit is een ideale gelegenheid, dus ze doen hebben voor ze opgegeven. Ja, dat ging heel snel hier in Rimburg. Het is natuurlijk een dorp. Binnen 1 week tijd hadden we onze aantal tuinen in ieder geval aan de Nederlandse zijde van de Worm. Ik was net met iemand uit Duitsland aan het praten. Die had ook al over de verbroedering. En dat het allemaal met de Duitsers en de Nederlanders bij elkaar zit ook heel belangrijk. Ja, dat is een van de doelen van het project. We willen ook de mensen met elkaar in verbinding stellen. Dus het was vroeger 1 dorp. Nu scheidt de Worm de 2 landen. Maar vroeger was dat helemaal geen grens. Vroeger was het 1 dorp. En we willen eigenlijk terug de onderlinge contacten, eigenlijk archeologie gebruiken als middel om mensen terug met elkaar te verbinden. Ja, alleen mijn Duits is nog niet zo best. Maar we lachen vriendelijk naar elkaar. Morgen sprechen nicht Deutsch. Ja, wat had u gevonden? Eine Muschel haben wir gefunden. Heeft u al iets gevonden? Nou, wij nog niet, maar de collega's hebben in de put wel een stuk middeleeuws pot gevonden. Wat hoopt u te vinden vandaag? Weet ik niet. Kerstgoud, hè. Maar hoeft natuurlijk dat ze gouden munten vingen. Hè? En dan, ik hoop wel dat ze het dan ergens laten zien in een museum of weet ik wat. Dus dat ga ik herinneren dat ik het van mij kreeg.